We beginnen met het bericht dat een man is veroordeeld voor het misbruik van een 7-jarig meisje toen hij zelf 60 was. Het is een bijzondere zaak en de man is veroordeeld tot 42 maanden gevangenisstraf. Het OM had 48 maanden geëist. Het meisje was 7 in 2021 en toen ze 5 jaar later weer op Curaçao de man tegenkwam, heeft ze verklaard wat er is gebeurd. De man was toen 60, hij is nu 66. Hij heeft het meisje meegenomen die aan het spelen was bij een restaurant waar haar moeder werkte. En heeft haar meegenomen in zijn auto en haar misbruikt. Ze had dat nooit eerder tegen familie verteld, maar toen ze hem dus weer tegenkwam, heeft ze het verteld. En volgens de rechter is daarmee ook bewezen dat het daadwerkelijk gebeurd is. De man die zei dat het meisje zich had verstopt in zijn auto. Ze was 3 kwartier kwijt, de familie zocht naar haar. Maar de verklaringen die ze heeft afgelegd over het misbruik waren authentiek, aldus de rechter, en daarom is de man veroordeeld. Hij zelf ontkent de gebeurtenis. Het gaat om een man die in die periode verslaafd was aan drugs.